Peru met Cusco en de Machu Picchu. We overnachten in een traditioneel gebouwd hotel met een fraai aangelegde tuin. Op ons gemak kunnen we het landschap bewonderen. Rivier, de Urubamba en hoge bergen met en zonder bomen gaan aan ons voorbij. We zitten hier al vrij hoog in de Andesgebergte. Wat een prachtig uitzicht op deze kolkende rivier. Overweldigend mooi. De rivier meandert door het landschap en wij slingeren met de bochten mee. De weg was lang, maar zeer de moeite waard.
Hier zijn de eerste Inca-ruïnes. Wat indrukwekkend. En hier geen betonrot te vinden. Halverwege de 15e eeuw hebben deze Indianen zich gevestigd in de omgeving van Cusco. Het Inca-rijk was zo'n 4000 kilometer groot en strekte zich uit van Colombia tot het noordwesten van Argentinië en Chili. En met een bevolkingsgrootte die tussen de 7 en 12 miljoen Inca's was. Ze vereerden de zonnegod Inti en hun culturele uitingen waren weefpatronen en aardewerk. De Machu Picchu is gebouwd met dwangarbeiders. Toen Columbus in 1492 Amerika ontdekte, leidde dat uiteindelijk tot de val van het Inca-rijk. Door de komst van de Spanjaarden, de conquistadores, duurde het tot 1572 voor het totale debacle definitief was. Ook besmettelijke ziektes uit de oude wereld hadden hun verwoestende uitwerking op de inheemse bevolking. Dit is groots en je voelt je dan ook erg klein. Hier word je stil van. Wat fijn dat dit bewaard is gebleven. Machu Picchu is ontdekt in 1911 en sindsdien een toeristisch trekpleister. We zijn in Cusco, de voormalige Inca-hoofdstad en een van de mooiste plekjes van Zuid-Amerika. Hier zijn goed de Spaanse invloeden te zien. Het is een grote stad en veel is goed bewaard gebleven. Er zijn vele hoogtepunten, onder andere het goed bewaarde klooster met zijn prachtige schilderijen, onder andere van de sterrenhemel. Ja.
De stenen werden niet gemetseld, maar waren op een bepaalde manier bewerkt door sleuven en gaten die in elkaar pasten. Dit werd in ieder geval verteld door de gids. De straatjes gaan wel op en af, wat voor ons vlakke landers erg lastig is om te lopen. We komen op een feestdag aan, dus er wordt volop feest gevierd en gedanst. Hoi! Een gezellige drukte hier op de markt.
terras bij een restaurant. Een balkon met twee stoeltjes en een tafel. Op deze muurschildering is de Peruaanse geschiedenis afgebeeld. Heel kleurrijk. Cusco ziet er erg goed onderhouden en schoon uit. Een mooie stad om te bezichtigen, met al zijn oude monumentale gebouwen.